In 2016 waard het hinnenbedrijf van Hans Hazenberg en zijn vrouw troffen door de vogelgriep. 63.000 hinnen moesten rommen worden. Dat woenen ze net bij mij, meidje, en dus gingen ze together op zoek naar een oplossing. Nou, wij hebben verschillende leveranciers benaderen en die hebben een steek uitgestuurd. En die hebben we Shinnig Evel aanhangen en dan ben ik erachter gekropen en de vrouw met stoomcleaner spuiten. En als je wel gas het meeste water houdt, die hebben we eruit gepakt. Intussen draait het bedrijf weer volop. En ook de klanten weten Hazenberg goed te vinden. Er worden alle dagen duizenden aaien verkocht. Maar dat moet de ziekte wel voortblijven. Het gas houdt het vocht uit de stal en dat moet ervoor zorgen dat het virus geen kans meer krijgt. Alles 100% veilig is een illusie. Nou, wist best nooit, want het bloedt dus in de lucht en dan moest het helemaal hermetisch afsluiten. Maar er heeft altijd wel een kierke of een gatje. Maar je bent nou wel goed bezig. Hazenberg had nou de officiële erkenning dat zijn gas werkt. En dat wil hij nou ook aan andere boeren verkeerpje.